Het V75 op de drafbaan van Aobi. Met Abi Stora Pries als twee heat koers, als hoofdnummer. En ook nog een stayers koers. Mooie koersdag. Goede paarden. We starten direct met het eerste onderdeel. En dit is meteen de eerste heat van Abi Stora Pries. Eerste vier paarden. Vaste Bow High Flyer, Royal Fighter, Mosaic Face en BBS Sugarlight zijn allen heel snel van start en zullen graag in de leiding willen zitten. Of eventueel op de rug van het koppaard, zodat je in de open stretch daar gebruik van kunt maken. Vier paarden die kunnen hard beginnen, zoals gezegd, en hebben de vorm om deze koers ook te kunnen winnen. En die vier paarden zou ik ook alle vier meenemen in de V75. En voor de verrassing zou ik ook de 8 naar haar meenemen. Als er heel hard gereden wordt om de kop, ja, dan kan er overpace ontstaan. En naar haar zag het de laatste keer weer heel goed uit. En Robert Berg is ook heel tevreden met zijn paard. En die zou hier dan in kunnen verrassen. In principe 1, 2, 3, 4 en voor de verrassing dan eventueel de 8. Het tweede onderdeel. Twee paarden steken er bovenuit omdat zij snel van start zijn. De nummer 1 MT Jordan en de 4 Las North Star. Dus er is een grote kans dat deze paarden 1 en 2 komen te liggen. Waarbij degene die de rug van het koppaard heeft de open stretch kan gebruiken. Dus de 1 en de 4 moeten ook zeker mee. MT Jordan, laatste keer met ijzers. En was ook had volgens mij een ontsteking. En daarom geen goede koers gelopen. Maar daarvoor wel heel goed geweest. Zou graag in de leiding willen rijden en is dan niet makkelijk te kloppen. Maar goed, heeft even last gehad van ontsteking. Dus, maar goed, de ijzers gaan er wel vanaf. Dus het paard zal goed zijn. Las North Star die de laatste keer ook V75 koers van kop af wist te winnen. En dat vrij makkelijk deed. Dus deze twee paarden moeten sowieso mee. Dan zijn er wat mij betreft nog twee paarden die ook voor een overwinning in aanmerking kunnen komen. De 3 Persos Boye, de laatste keer ook gewonnen op de V75. Liet goede speed zien. Heel goed gereden door Niklas Westerholm. Ik vond wel dat hij wat geluk had om de koers te kunnen winnen. Maar hij deed het wel heel erg goed. Dus dat paard is zeker in de rekening te nemen. En ook de 5 Digital Product. Johnny Takter rijdt. Paard die de laatste keer heel goed heeft gelopen, 2 keer gewonnen en de laatste keer ook heel veel speed liet zien. En als die er goed in komt te leggen, is dit wel een paard die kan verrassen. Dus de 1 en de 4 zijn de eerste favorieten en daarbij de 3 en de 5. Het derde onderdeel van de V75. Wat mij betreft 3 paarden in deze koers. Global Patriot, de favoriet. Snel van start. Overigens net als de 1 Rocket Speed. Maar ik neem aan dat hij de kop gaat overgeven aan de 2 Global Patriot. Global Patriot, dit jaar uit 7 start 6 overwinningen. V75 koers gewonnen. Paard is gewoon in supervorm. En Magnus Jacobs geeft ook hoog op voor over dit paard. Maar de twee paarden van Timon Hummers mag je niet loslaten. Errol Boko won de laatste keer in de V75. Deed dat bijzonder makkelijk met een halve baan, zo'n beetje. Paard is in een supervorm en zeker ook Only One Winner. Ook een heel goed paard van de stal van Timon Hummers. Jorma Contio rijdt met deze Only One Winner. Paard dat ook redelijk snel van start is. De laatste keer ook 1.12.9 liep over de gevraagde afstand. Dus die paarden moeten echt mee in deze koers. Dus wat mij betreft 2, 3 en 4. Dan het vierde onderdeel van de V75. Groot favoriet Oliver Kronos. Maar die, de laatste keer liep hij weer een hele goede koers uit het dode spoor. Achter Nimbus CD. Maar de 2 keer daarvoor viel hij weer niet mee. Dus het is niet, hij laat de laatste tijd niet echt zien dat hij consequent goed is. En daarom zou ik er niet voor kiezen om te banken. Ik heb ook even gekeken wat Björn Cooper over heeft gezegd. Nou, die zegt ook dat je hem niet moet banken. Ja, dan hou je wel veel paarden over om mee te nemen. Want dit is daarnaast wel een hele open koers. De eerste 3 paarden, Remember My Name, Quick Fix en Shadow Woodland, zijn heel erg snel van start. Dus die paarden komen er heel goed in te liggen. Wat op Abby zeer belangrijk is met die open stretch. Dus die moeten dan sowieso mee. Trouwens is ook Vestepo PMD heel erg snel van start. Maar die wint niet vaak.
Hij staat er ook best zwaar in, vind ik. Naglo Del Noor. Vajo Heiskanen's paard heeft ook een enorme laatste 500 meter in zijn benen. En mag je dan ook niet loslaten. En ondanks de startnummer 8 van Jali Boko kun je die dan ook niet loslaten. Want hij is ook snel van start. En volgens Per Noordzom is hij goed genoeg om in deze klasse koersen te winnen. En zelfs vanuit de Dooi-spoor. Dus die zouden mee moeten. En ook de 10 Mont d'Or en de 11 Venkatesh moeten mee. Venkatesh de laatste keer veel te heet. Aan kop. Liep evengoed nog 12-5. Ondanks dat hij aan de overkant het al moeilijk kreeg. En als hij zijn speed kan bewaren, kan hij er omheen vliegen. En Mont d'Or. Laatste keer met achterijzers. De keer daarvoor zonder ijzers. Ja, paard is goed. En met Robert Berger is je altijd in de rekening te nemen. Dus ik zou in ieder geval deze koers, de favoriet Oliver Kronos, niet banken. De 1, de 2 en de 3 qua startnummers zou je erbij moeten nemen. Maar als je kijkt naar wie er allemaal kunnen, dan heb je ook nog de 6, de 8, de 10 en de 11 die zeer gevaarlijk zijn. En Venkatesh de 11, laag in de percentages, zeer interessant is. Het vijfde onderdeel, de tweede heat van de Abbi Stora Pries. Nou, groot favoriet in deze koers, BBS Sugarlight, mee verwacht. Omdat Mosaic Face en Royal Fighter, de snelle beginners ook, een goede paard uiteraard. Aan de buitenkant van hem zitten dat die BBS Sugarlight de kop neemt. Te zeggen dat hij beter is in de tweede heat. Dus alle seinen staan op groen voor BBS Sugarlight om deze koers te winnen. En ja, er zijn mogelijke banken in deze koers. Ik vind wel dat Support Justice er gevaarlijk uitziet in deze koers. Hij krijgt nu start nummer 3. Ja, en als hij redelijk wegloopt, komt hij er wel goed in te zitten. En hetzelfde geldt eigenlijk ook voor Ripay Merci. Paard die op Arjeng twee koersen geleden bijzonder snel eindschot liet zien. En de laatste keer met start nummer 10 niet veel in de Melletterbrok had overigens. Maar hij krijgt nu een goed startnummer, dus... Wellicht krijgt hij zelfs de rug van BBS Sugarlight en is met zijn eindschot wel gevaarlijk. En uiteraard blijven Mosaic Face en Royal Fighter wel goed genoeg om ook vanuit het doorspoor nog hoog over te gooien. Maar dan zie ik alweer op 5 paarden die je mee moet nemen. En ook Nahar heeft laten zien 2 heats makkelijk aan te kunnen. Dus een mogelijke banker BBS Sugarlight. Het zesde onderdeel, nou, in principe is dat een twee-paardskoers, zoals dat heet. Nita Lebra Latin en Nadal Broline. Twee paarden in supervorm en steken er iets bovenuit in dit veld. Ook wel eens lekker om een koersje met twee paarden te hebben. Ja, en als je in andere koersen meer paarden meeneemt, is het handig om in deze koers te banken. Alleen dan is even de vraag, ja, wie ga je dan banken? Nou, dan denk ik dat het in deze koers gaat om het koersverloop. Want door het startnummer 4 van Nitaler Bralatin geef ik hem wel de eerste kans. Boven Nadal Broline, die van achteraf moet komen, dat is op Abby lastig. Ondanks dat Nadal Broline zijn koers natuurlijk bijzonder makkelijk heeft gewonnen. Maar in dit finale veld staat hij natuurlijk wel tegen een paar hele goede paarden. En van kop af is Nitaler Bralatin zeer moeilijk te kloppen. En gaat zijn hand niet omdraaien om 1-11 te lopen. En dan zal hij Nadal Broline wel heel, heel goed zijn best moeten doen, denk ik. Maar goed, de mogelijkheid bestaat ook dat staradvisor Jolie met Erik Adelsel voor de kop gaat. En dat Nitaler Bralatin veel moeite gaat krijgen om de kop te houden. En dan is dat natuurlijk koor op de molen van Nadal Broline. Want die kan dan met overpace... het laatste stuk iedereen voorbij vliegen. Maar ik houd in eerste instantie op Nitaler Bralatin voor Nadal Broline. En met twee paarden zou je een ronde verder moeten kunnen zijn. Dat laatste onderdeel, een mooie steerskoers. Misschien wel de mooiste koers van de hele dag. Favoriet in het veld, Omtrek Piraten. Trainer is bijzonder enthousiast. Laatste keer ingesloten op Jegersreu en de keer daarvoor sterk winnaar op Redvik. Paard is in zeer goede vorm.
Maar het paard heeft nog niet, heb ik vernomen, eerder gewonnen over 3 kilometer. Dus dat baart er wel weer zorgen dat wel zijn favoriete afstand zou zijn. Maar goed, paard is in bloedvorm. Misschien wel het eerste paard van de koers, de 3 Melby Viking. Paard dat heeft laten zien over 3 kilometer prima uit de voeten te kunnen. Won de laatste keer op Axevalla, heel sterk over 2600 meter. Dat is eigenlijk wel het eerste paard van de koers. Nou, buiten de 3 en de 5, El Mago Pellini, de laatste keer ingesloten. Zat achter, op de rug van het koppaard. Erik Uyders met Indigis, maar die scheed er helemaal mee uit. En met handen vol kwam hij over de finish. Daarvoor sterk winnaar op Halmstad. En El Mago Pellini kan aardig beginnen. Dus de kop of de rug van het koppaard gaat hij krijgen. En dat ziet er natuurlijk bijzonder interessant uit dan. Verder hebben we nog Alfas Da Vinci. Is natuurlijk een hele goede steer. Dus als je meerdere paarden wilt nemen dan Alfas Da Vinci. Ik vind Procuro wel een slecht nummer, vind ik. Met startnummer 8. Maar goed, zijn vorm wordt wel steeds beter. En een paard dat ik eigenlijk dan wel wil noemen voor de verrassing is de 12 Traveling Man. In zijn ene laatste koers gouden divisie gewonnen. Daar ging hij vreselijk sterk. En de laatste keer op Redvik zat hij te lang achterin. Maar hij liet de laatste 300 meter toch weer een enorm stukje speed zien. En ik denk dat als er een verrassing uit deze koers moet komen, dat het van de 12 zou kunnen zijn, Traveling Man. Maar in eerste instantie de 3, de 5 en de 1, de paarden. Dat was de voorbeschouwing voor de V75. Veel succes morgen en we zien elkaar volgende week. Hoi!